Welkom bij Spank TV. Deze maand gaan we naar allemaal leuke dingen kijken. We beginnen met Bjorn en Rosanne. Die zijn Venray ingegaan om de algemene kennis van de jongeren te testen. Hebben zij de beauty of de brains? Laten we kijken. Wij gaan Venray in om de algemene kennis van de jongeren te testen. Met welke eenheid wordt elektrische spanning uitgedrukt? Kilojoule of zo toch? In wat? Volt? Bij welk zeedier worden de eitjes uitgebroed in de buidel van het mannetje? Pas. Een zeeleeuw? Schildpad of zo? Nee, dinges, weet dat. Kangoeroe. Paard. Een zeepaard. Hoeveel graden zijn er in een rechte hoek? 90 graden. Een rechthoek. 90 graden. Een rechthoek 90. 90. 90 graden. Dat weet ik. 90. Ja, klopt. Wijs bij de volgende afbeelding het sleutelbeen aan. Wat is de meest gesproken taal ter wereld? Engels. Oh, Engels? Chinees. Wat klopt er niet aan de volgende zin? De schoolleiding wil voorkomen dat er geen introducees op het feest komen. Schoolleiding of zo? Introducees klopt volgens mij niet. Is niet goed geschreven. Voorkomen en geen. Wat is 6 keer 12? Dat is... 72. 72. Hoeveel is 221 plus 221 min 43? 199. 200, nee. 399. Huh? 99. 399. Wat is de inhoud van de volgende doos? Dat is 120 keer 10 is 1200. Zijn 4, nee, kubieke centimeter. Toch? 120 centimeter. Kubieke centimeter. No. 12.000. Wanneer begon de Eerste Wereldoorlog? Ik weet het. 1848. 1914. 1914. 1914. Welke eeuw was de Gouden Eeuw? Oh, wanneer was het nou? Gouden eeuw. Ja. 20 of zo? Nee, het was 1900. Ik weet niks van geschiedenis. 17e eeuw. Hoeveel provincies heeft Nederland? 12. 23? Nee, toch? 23. Nee, ik weet niet. Ik weet niet hoe. 17? Nee. 12. Wijs op de kaart Suriname aan. Staat gewoon mee. Zal hier ergens liggen? Hier ergens zit. Welk continent heeft de meeste landen? Ik vind Europa er best veel hebben. Ik denk eerder Azië. Denk ik. Ik weet niet waarom, maar Dan is het Amerika. Amerika. Ik weet het niet. Het is Afrika. Ben je ook onherkenbaar in beeld? Na al die serieuze items is het weer eens tijd voor iets grappigs. Marieke ging samen met haar huisdier op stap. En wat zij beleefde? Wat krijg je als je een apenpak aantrekt en je door het dorp gaat rennen? Dan krijg je monkey business! Er zit een aap in ons huis. Een hemd in de gordijnen, maar niet hier alles op. Hij doet alles verdwijnen en zet alles op zijn kop. Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Dat is monkey.
werd ik wakker door een vreselijk kabaal. Ik keek toen door het raam en wat ik zag was niet normaal. Ik kneep in een bootje rond, ik dacht dit is een droom. In het midden van de tuin zat een aapje in een boom. Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Hij hangt in de gordijnen, dan neemt hier alles op. Hij doet alles verdwijnen en zet alles op zijn kop. Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Voor ik het besefte zat dat aapje in ons huis. Hij liep over de tafel en kroop dan in het fornuis. Toen sprong hij in een mandje en zat bovenop mijn kop. Toen kroop hij in de koelkast en had alles zitten op. Dat mag niet. Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Hij hangt in de gordijnen en neemt hier alles op. Hij doet alles verdwijnen en zet alles op zijn kop. Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Ik belde naar het circus, maar daar was hij niet gevlucht. Ondertussen vloog een aapje met mijn mandje door de lucht. Ik kon hem bijna pakken, maar toen ging hij er vandoor. Maar voor hij wegging kneep hij in mijn neus en in mijn oor. Auw! Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Hij hangt in de gordijnen en neemt hier alles op. Hij doet alles verdwijnen en zet alles op zijn kop. Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Er zit een aap in ons huis. Hij hangt in de gordijnen en neemt hier alles op. Hij doet alles verdwijnen en zet alles op zijn kop. Er zit een aap in ons huis. Er zit een Edwin was in Oerlo naar Zomerpop geweest om te zien wat er te beleven was. Laten we een kijkje nemen. Welkom bij Zomerpop 2012. We gaan nu kijken hoe de sfeer binnen is, maar het is hier buiten wel heel erg koud. Ik ben met mijn vriend mee. Ik kom hier niet vandaan. En waar kom je dan vandaan? Ik woon momenteel in Eindhoven. Vind je deze festival mooi? Ja, het is een mooi opgezet festival. Wat doe je hier op het festival? Ja, zoepen. En hoeveel heb je er al op? Ja, genoeg. Wat vind je van het festival? Top, hè? Ja, super vet. En ga je volgend jaar weer komen? Ja, zeker. Wat vind je van het festival? Super. En ga je volgend jaar weer komen? Ja. Hoeveel biertjes heb je al op? Geen. Waarom niet? Ik drink geen bier. Wat vind je van het festival? Ja, geweldige muziek, echt gezellig. En was je vorig jaar hier ook al geweest? Nee, dit is de eerste keer dat ik er ben. En ben je van plan om volgend jaar weer te komen? Ja, nu ik de sfeer zo zie, denk ik dat ik volgend jaar toch wel nog een keer komen hoor. En hoeveel biertjes heb je al op? Geen, ik moet nog rijden. Maar vind je het wel verder leuk hier? Ja, ik vind het hartstikke gezellig joh. Ik heb geen drank nodig om lol te hebben. Ja, dankjewel. En wat vinden jullie van Zomerpop 2012? Ja, ik vind het wel leuk hier. Het is nog een beetje leeg, maar ik hoop wel dat het wat drukker wordt. En wat doe je op Zomerpop 2012? Daar zal ik heel kort bondig over zijn. Ik presenteer. Jullie hebben vanavond geopend. Wat vonden jullie ervan? Ja, ik vond het wel leuk. Het begin was een beetje rustig. Daarna was het wel een stukje drukker. En het ging best wel lekker dus. Ja, ik was wel blij dat ik hier mocht rijden in ieder geval. En wat vind je van om biertjes te tappen? Hartstikke leuk.
En wat vind je van Zomerpop 2012? Fucking vet! Hey! Ik ben wel. Ze kan niet meer praten, dat is geen stem meer. Hé, heb je nog stem gehad? Vera, zeg dan wat, dan hoor dat je niet kan praten. Hoeveelste keer is dit Zomerpop? Dit is de 27e editie van Zomerpop. En wat is de top act van dit jaar? De Flexicon is straks op de mainstage. Dat is wel echt de topper van vandaag. Op 27 oktober werd de pilot geopend in IJsselstein. Rosanne en Sharon zijn een kijkje gaan nemen. We zijn nu aangekomen bij de pilot, een nieuw jongerenuitgaanscentrum in IJsselstein. Nou, we gaan het vraagje stellen aan de uitbater. Wat is de opzet van de pilot? Nou, we hebben als jongeren zelf zijn wij eigenlijk tot de conclusie gekomen dat hier in de regio heel weinig te doen is voor echte jongeren. Dus ja, wij zijn iets gaan zoeken waar dat kon. En nou toevallig hebben mijn ooms hebben dit pand. En ja, we kwamen hier van jongs af aan al. We hebben gekeken of er hier iets mogelijk was. Een concept hiervoor geschreven. En dat staat hier nu te draaien. Dagen zijn jullie geopend? Nou, we beginnen vandaag dan op 27 oktober. De volgende is 10 november. En dan gaan we zo door om de 14 dagen. Op zaterdag zijn we open. Vragen jullie entree voor dit? Ja, we vragen entree. Omdat tegenwoordig artiesten heel erg duur zijn wij genoodzaakt om een kleine bijdrage te vragen als je hier binnen wil. En ja, we beginnen de openingsavond op €5 en ik denk dat dat een heel mooi tarief is voor de act die er vanavond staat. Welke DJ's komen er allemaal? Nou, we beginnen vanavond met Billy the Kid. Voorheen was het Billy the Klit. De volgende keer hebben we de avondploeg van Slam FM. En Rob Tonen komt de derde week. Waarvan komt de naam The Pilot? Nou, dat is heel makkelijk. Toen wij hier aankwamen, heette deze discotheek al The Pilot. Die hebben we gewoon gehandhaafd. En dat als de grootste reden daarvoor was dat vliegtuig wat daar hangt. Ja, ik denk dat het gewoon een hele mooie naam is voor een concept in deze stijl. Dan kun je gewoon veel dingen aanhangen en er hangt een vliegtuig binnen. Dat is natuurlijk ideaal in dit concept. Maar dit is niet de enige zaal, we kunnen ook nog naar boven. Heren, mag ik jullie iets vragen? Ja, dat mag. Wat is jullie eerste indruk van de pilot? Kijk zo, kom je speciaal voor DJ Ed. Ja, oké. Leuke DJ. Wat voor drankjes hebben jullie allemaal te bieden? We hebben bier natuurlijk, we hebben mixdranken, shotjes, heel veel soorten. Ja, dat soort dingen. Heren, jullie zijn net binnengekomen, hè? Wat is een beetje jullie eerste indruk? Ja, dat is vrij leeg. Ziet er goed uit. Ja, prachtig. Ja, ik vind het er wel mooi uit te zien. Hij is helemaal leuk hier. Ja, ik vind dat ze wel mooi aangekleed hebben allemaal. Het ziet er wel goed uit, maar Helemaal leuk. het is nog heel rustig, dus ik kan er nog niet echt iets van zeggen. Houdt u van een uitsmijter? Wat vraagt u? Houdt u van een uitsmijter? Jazeker. Als ontbijt of als lunch? Als ontbijt. Nou, dit is een hele grote discotheek en dat doe je natuurlijk niet alleen. Met wie doe je dit allemaal? Nou, ik heb een partner in dit verhaal, dit is Stan Bos, dat is mijn neefje. Verder hebben wij heel veel aan de eigenaars van dit pand, Mart Bos en Mart Theeuwen. Het zijn twee ooms van mij. En verder hebben we natuurlijk een kleine 20 mensen personeel rondlopen op zo'n avond die het eigenlijk allemaal voor ons moeten doen. Dus ik doe dit zeker niet alleen. Met personeel doet het zeker zoveel als dat ik doe. Die zijn zeker zo belangrijk in ieder geval. Zoeken jullie ook nog personeel? Wij zoeken altijd personeel. Dus als je 18 bent of ouder en je vindt het leuk om in de discotheek te werken, dan kun je altijd even een mailtje naar ons sturen. Leuk dat je deze maand weer hebt gekeken naar Spang TV. Je kunt ons volgen op Facebook en op Twitter. Tot de volgende keer!